dat is goed. Eerst zie je het kopje. Dat is 1. Dan zie je een ruggetje van de tweede. En dan zie je van de derde zie je nog de pootjes. Deze drachtige guide en allerhande orenbisten kan je het Natuurmuseum Friesland letterlijk onder de hoed zien. Op de expositie Animal Inside Out binnen verstoorde beesten te zien die het zo conserveerd binnen dat je de bonken, de spieren en de bloedvetten zien kennen. En dat is best wel spannend. Nou, ik vind het best bijzonder, want ze zijn allemaal echt geweest. En wat vind je tot nu toe het mooiste om te zien? De beer. Die is het grootst. Ja, en als je er dan naar kijkt, wat denk je dan? Ja, dan denk ik eigenlijk, dit is dus het binnenste van een beer. Het is voor het eerst dat de beesten in Nederland te zien binnen. Het Klautermuseum verwacht de komende maanden zo'n 50.000 bezoekers. De eerste stien van de week al verder door, wils de tentoonstelling nog eens begon weer. Ja, we hadden aan de ene kant het geluk dat we de tentoonstelling in het journaal hadden op dinsdagavond. En daar werd helaas verteld dat de tentoonstelling morgen open zou gaan op woensdag. We hebben dus 3 dagen lang mensen onder begeleiding even een korte doorheen geleid, zodat ze toch niet helemaal voor niks die reis hebben gemaakt. Kunstenaar Dr. Günther von Hagens heeft de beesten prepareerd. Hij is verraad verneemd, omdat er hetzelfde in het maar menselijke lichaams. De expositie kost het €200.000 en daarom is de entreeprijs de komende maanden wat omheen gaan. Maar dan knapt het museum ik uit zien voegen. We hebben ook alle hoeken en gaten van het museum moeten gebruiken, want het was eigenlijk wat aan de kleine kant. We komen wat vierkante meters tekort. En dit atrium, dat is natuurlijk dat is de hoofdzaal geworden. En daardoor merk je dat het een volstrekt andere sfeer heeft gekregen, deze oorspronkelijke binnenplaats van het Stadsweeshuis. Animal Inside Out is nog ons 3 januari te zien.